We zijn totaal oordwaald. Het is chaos-troef dit. Chaos-troef. En we willen ondertussen inhellen terug een oren, terug de witte balploeg. Zal ik maar zeggen, wat is jij dan? Dat is een hole-in-one, zowat. En die helft u zin, dus dan rennen nog 2 ploegen trokken heen. Boerengolfenstraal, chaos. Alles rijdt helemaal. Nou, welkom weer bij Simmer in Friesland. Ja, de outfit is een beetje onpast om de locatie weer te binnen. Wij doen in de komende weekend in de recreatiesector. Je weet dat. Wij zorgen die recreatiesector vanuit de kant van de ondernemer. Wij doen ook met de recreanten in wat er hier dan al jaar georganiseerd wordt in Friesland. En Joert is wel heel bijzonder. We zijn de gast op de boerencamping Bjusterbaarlijk in Dalsterhuizen. En een van de activiteiten die daar ontwikkelen we, dat is het koolknuffeling. Daar ben we nog druk mee wandelen. We doen nog volle meer, want we praten zelfs ook even met de eigenaresse van deze camping. We komen nog mensen zien die een plakje hebben op die camping en waar weet wat nog meer. Maar essentieel is toch wel het koolknuffeling. En dat moet je eigenlijk doen op handen en voeten. Ik zal het even voortdoen. Dat je dus zat door de grijden gaat, goed contact maakt je met de kool en dan beziek je om een beetje te knuffelen. Ik hoop dat het slaagt. Welkom bij Simmer in Friesland. Nou Geeske, dit is het dus. Bjusterbaarlijk. Ja, inderdaad. Hoe kom je op die naam, Bjusterbaarlijk? Dat mag we eerst maar eens weten. Nou, Bjusterbaarlijk, dat komt eigenlijk uit de studententijd. Toen wennen mijn man, die wennen op kermis en ze hadden zo verschrikkelijk soort willen, dat toen hebben ze hun huis maar Bjusterbaarlijk genoemd. En toen waren we student oud en toen hebben we die naam meegenomen naar dit bedrijf. Ja, eerst weer dit gewoon een boerenbedrijf? Ja, dit was het bedrijf van mijn schoonheid en wij hebben dat oernomen samen. En wanneer is dat die recreatietak erbij komen? Die is er ongeveer een 4 jaar verlien bijkwam. En die is er ook bijkwam omdat uw jongste zoon al jaren altijd zei van mem kan ik een camping beginnen. Nou, ik zei, toen hier ik wat meer tijd. Ik zei, nou als we dan beginnen, was we van nou beginnen. En vandaar is het hele campinggebeuren ontstaan. Ah, dus de zoon die had het eigenlijk in oorsving. Die heeft hem zelf dan direct betocht. Nou, dat is wel wat oors. Ik heb er altijd al een soort aardig giet aan. Want in het verleden heb ik het ook wel eens gehad. Toen waren we nog op de oude boerderij. Maar hij hier er al jaren om vregen en ik vond het altijd wel leuk. En hij weer 16 hier. En dat jonge jongens vregen van, goh, ken ik... Als die ondernemen willen en er was de ondernemers van Maitje, dan moest ik de kans jou. Ja, dat is dus hij heeft mij ondernomen in de camping om te starten. Oké, nou we doen even een slagje om een camping, want ik zie van alles tegen, maar even er even balans rennen. Er zijn dus, nou ja, dit is dus een campers kunnen hier te plak, caravans kunnen hier te plak, denk ik. Ja, inderdaad. Maar, en als ik mijn intentie kom, dan zeggen ze, zet hem maar op? Of ja, zet hem maar op. We maken net meer dan 15 plakken. 15 plakken? 15 plakken, dan is het ouder aan. Maar inderdaad, dan zeggen we welkom en ja. Ja. Nou, deze die had al de nedige moeite gewoon om hier te komen, zie ik onder het spoor, maar hij is er. Nou, dit is eigenlijk meer een aardig ietsje. Mijn man en ik ben in Zwitserland op vakantie en toen zeggen we slapen. Oeh, je sliept al in. Oh. Dat heb ik weer. Hij is weer een band te sliep. Nog meer voor even. Met straks maar even op een film, want dan was het niet lekker. Zijn die jongen? Het zit er al op, hè? Ja. Zijn jongen met de slapen die stroot en best wel vaak gebruikt. En vooral, ja, we vinden het gewoon zo goed passen bij ons geheel. En het is ook weer waarom hebben we dat? Puur omdat we het zelf zo verschrikkelijk leuk vinden. Oh, maar en, dat is dus, je sliepen echt in strieën? Ja, je sliepen echt in strieën, in de heel grote strieën. Dat is het idee? Ja. Nou, dan hebben we alle comfort in de wereld uitgevonden. In deze moderne vrouw, Hiltje. Ja. En een groepje in vrijwillige in de strieëntent. Ja, heerlijk toch? Ja, weet ik niet, dat is de vraag. Ja, nee, ik vind het heerlijk. Het is gewoon hartstikke leuk om een keer te doen. Nou, om lekker met de hele familie in een tent en ja, dat gewoon lekker hier te lezen. Ik bedoel, dat ken je net op een gewoon, ja, dan moet je al een ontiegelijk groot bed hebben, waar je de hele familie ja, wil ik in één keer in hebben. Dat is ook een aspect. Dat is nou, lekker machinaal. Ja, lekker... ja, nou ja, dat vind ik zelf wel het hele leuke eraan. Dat je lekker machinaal nou, in zo'n bed lezen, dat vind ik wel... Ja. Nou, ik zie dat strieën en ik hoor weer, dat kan iemand in het verloren. Nee, maar daarom is deze als net muisbediend eroverheen lezen, maar gewoon voor de sliep leest en dan
Want dan ben de band ik net prot op aan het dodgen en dan blijft dat hartstikke mooi schijn van de strieën en dan kan je het heerlijk lezen. Wat is hier nou te beleven? Dan kom ik hier op die camping. Wat klinkt er al hier? Nou, ten eerste is het voor Ben is het hier gewoon geweldig. Dat is alleen nog maar dat het nou ik weer het waait hier, ja? En zonder dat je het in de gaten hebt, het waaien, het zang gewoon positieve invloed op mensen. Dus ze worden gewoon helemaal lekker rond van. Ze worden er lekker rond van in. Waaien is gewoon goed. Waaien is goed. Ja, en we merken, Ben vindt dat geweldig. En daarom zullen we het meesten komen en we zullen meesten gaan. Een hele huid wordt mooi en ja, ze stralen alle en ze zijn ook weer uiterust. Dus waaien is eigenlijk iets wat gewoon toch heel mooi is, wat gewoon iets extra's jouwt. En vooral omdat we hier onder het zoekenmarkt zitten, is het een hele frisse wien. Dus het is eigenlijk, kijk het bij C, dan vind ik lekker dat het waait. Uitwaaien! Maar wat kun je nou doen op zo'n camp? Want ik bedoel, ja, er is net ik zeg net een grote kantine, ik zeg net pingpongtafel, nou, ik zeg soms springding, zal ik maar zeggen. Wat doen mensen hier? Hoe vermaakt je mensen hier? Nou, mensen die vermaakt hier wel een beetje maar basic. Nou willen wij dat zelf, want dat vinden we zelf leuk. We hebben hier een heel vuurplak, dan kunnen ze jongens daar brandsie stoken. Oh ja. Nou, en dan is er nou een groot alarm, begreep ik. Waar is dat voor? Nou, dat is als er een kookje gaat, dan wil natuurlijk iedereen zien, want dat is gewoon, ja, dat is wel het gebeuren van de boerderij. En dan leven we een groot alarm gaan en dan gaan we zelf ook wel eens in de huis te zien, want als Jos iedereen denkt van, wat gebeurt hier? En dan heb je dat Jos alle gedraven naar de stal om dat mij te maaien. Okay. Dus het is wel een nadrukkelijke integratie van het boerenbedrijf met de recreatie. Ja, dat is voor u echt wel een doelstelling. Een mededoelstelling is dat ze zorgen van dat we heel goed met de beesten omgaan en dat er gewoon heel goed voor ze zorgen wordt. En dat ze ook zorgen werken met de producten eigenlijk wij. Dus dat is best een tweede doelstelling in het geheel. Maar nou moeten we rap verder, want er komen 12 bussen aan en die komen precies om 12 uur. Okay. Wat zit er in die bussen? Er zit een hele groep aannemers, dus allemaal verschillende aannemers die bij ons komen uit de boerengolven en de koeknuffelen. Onnemers? Ja, onnemers. Bouwers? Ja. Allemaal bouwers, ja. Nou, ben benieuwd. Ja. We wachten je rustig hoor. Prima. Ja, het is wel een bus. Ja, we hebben wel een bus, maar... Net een goede bus. Nee, we zien dat Celeste van de Bregen. Of vast wel. Ik wou het cent van. Oh ja. Dan heeft ze steeds weg van de Bregen. Ja. Het is let. Het is al 20 voor 12, we zijn meer dan 20 minuten te let. Ja. Is het verhaal van die 12 bussen met bouwondernemers? Nee. Die naar de boerencamping zoenen? Nee. Die kwamen net. Die kwamen net. Nee. Dat wordt onder stressige omstandigheden koolknuffeld. En dat is net goed, want dan moet je leeg verwijzen in je hoofd. Ja, hoi Nancy, heb jij nog wat gehoord? Dat het zo laat zijn? Het is hartstikke let. Het is Jan de trein. Het is binnen de uur te let. Het is eigenlijk hetzelfde als de bouw van het huis. Oplevering september. Ja. Met wel januari, ja? Een uur te let. Ja, daar is ze hadden. 12 bussen. En waarom is het zo let? Ze moesten zo nodig punnetje. Hoe bedenk je het? Hartelijk welkom hier bij boerderijrecreatie. Ik weet net of je al weet wat je meer dwang gaat. Nee. Je gaat echt iets geweldigs dwang. Je gaat namelijk koeknuffelen en boerengolf spelen. Juist. Ik hoop dat je geweldig hebben zullen en dan genieten zullen. Iedereen nogmaals van harte welkom bij ons op de boerderij. Voor degenen die het niet verstaan hebben, ik ben Bartele. Maar jullie mogen me vandaag Boer Bart noemen, geen enkel probleem. Wat het avontuur dat jullie vandaag gaan beleven, dat heet koeknuffelen. En het begint met een kleine excursie, zodat wij vertellen wat wij ongeveer doen de hele dag door. En daarna eindigen we dan in het land bij de grote koeien. En dan hoop ik als het karakter en de koeien het toelaten dat wij er nog even op kunnen liggen. Of er even tegenaan. Even genieten van het boerenleven. Ja, dat is prachtig. En koeknuffelen is in principe heel erg simpel. Het gaat eigenlijk precies hetzelfde als de eerste keer dat je in de discotheek je eerste vriendin wilde versieren. Ja, echt waar. Ongelooflijk. Maar dit was geen koe hoor. Nee, precies. Dat was een lekker ding toen. Ja, maar waar het om gaat... Nu nog. Toch? Nou ja, waar het om gaat is als je op je eerste vriendin kwam afrennen, dan dacht zij ook zo van, oh hé, wat is dat? Ja, en dan ging zij waarschijnlijk ook rennen. Maar hoe kom je nou op het idee om te koeknuffelen? Nou ja, we zijn hier en in één keer dan zit je op een gegeven moment wat mooie dames aan. Bommengroep ondernemers.
Ben al hier ondernemers? Ja, al de meeste. Ze komen al hier uit de bouw, zeg maar. Dat Ja, zijn al hier ja. maar bouwmeesters. Ja, ja. Nou, en dan zei ze, ja, wat moet je doen? En dan hebben wij hier in de fjouwer moeten wij het in Friesland organiseren. Oh, dat is het van Noordelijk Verband? Wat is Ja. het? Dat is een Twente, Overijssel Ja. en Drenthe, Greens en Friesland. Oh, en dan ben je om een beurt met hem. Ja, en dat doen we wat. En, dacht, dit weer wel leuk, hè? Ja, nee. Friesland Adventure hebben we niet. Dus we zeiden, nou, we beginnen maar. Punnikie. Punnetje, Van alles, jongen. Ik heb punnetjes, jongen. Ja, daar ben ik een heel sokken lang. Die vrouw is ten versteld dat de man kennen. Die ben een punnetje geweest, hè? Ik ben een punnetje weg. De vrouw die net. Nou gaan we nou kroepen, maar we kroepen, Nou, Geert. we kroepen, joh. Kom maar. Zo, nou hebben we kroepen. Nou, Geert. heb ik instructie, hè? Bartelen. Laten we dan ook kroepen naar boven? Verdorie. Ja, we gaan kroepen. Ja, maar er zit een blijven keer een beest in. Dan gaan we rechts in van. Dan kom ik er bijna een keer natuurlijk mis, hè? Het is net het koeknuffel, maar het is de kunst der verleiding waar het om gaat. Maar wij zijn wel krek op die voetjes. Kom eens. Kom eens. Ik heb nog niet de juiste klik, maar ik kom. Heeft u al een juiste klik gevonden? Ja, ik heb ook We geklikt. hebben de juiste Maar klikken. Hij klikte net bij mij. Ik denk dat de leeftijd was. Agoeie. Coachje. Hey. Oh, nou ben we populair, hè? Nou ben we populair. Kom maar, kom maar. We hebben hem, hoor. Oh, jongen, ik zit van die knuffel. Nou, dan ga ik het even voordienen. Moet je even even, Karin in eerst wel. Even koeknuffelie? Ja, nou, ja, maar die camera maar. Doe maar. Val met daar, hè? Zit er niet achter die wel. Is er vlakbij. Vol net. Zit er in Friesland! Joehoe! Als ik goed informeerd ben, is hier Ian Jiddy. Je weet het niet. Hallo, Hallo. ik ben helemaal alleen hier. U bent helemaal alleen want hier. ze zijn naar de voetbalwedstrijd toe. De voetbalwedstrijd. Ja. En dan bent u helemaal alleen. Ja, ik denk ik blijf even lekker rustig hier. Kijk, Ja. ik hoor, Ja. verneem hier, Zo. wandelend over deze camping, dat er hier iemand jarig is. Ik ben geweest en dat vieren we dit Dat weekend. viert u dit weekend? En wat daar staat, dat heb ik gekregen Wat? voor in de tuin. Dus al die stoelen en al dat spul. En een heel mooi fotoboek over mijn leven. Dus dat is ook wel heel Oh, wat leuk. leuk. Een fotoboekje over uw leven. Over mijn leven. Hoe lang En is dat leven al? 60 jaar is 60 dat jaar? nu. Oh, En dit- kom even bij me zitten. Dit vind ik leuk, hoor. Dit Dit vind ik was leuk. ik als jong meisje. Johanna Imi Pietje. Klinkt dan wel weer wat Fries, hè? Ja, Zou je ik ben bijna- een Sneeker. Hè? Je bent een Sneeker. Mijn ouders woonden in Sneek. Staat u nog Fries? Ik versta Fries, maar ik praat het niet. Iedereen heeft er een stukje in geschreven. Ik heb 4 dochters Ja. en die hebben er allemaal een stukje in geschreven. En Mooi. mijn zussen, want dit is dan het hele gezin. Ja. Mijn vader en mijn moeder, we waren met z'n 9. Zo. Ik heb een stukje zitten lezen en dan pink je wel een traantje weg, hoor. Dat kan ik me wel En voorstellen. dit ja. waren mijn trouwfoto's. Oh, dat is uw trouwfoto's. Ik ben in 71 getrouwd. En dat was een pleegzoon. Die is jammer genoeg toen die 27 jaar was overleden. Zo. En mijn man is met 32 jaar overleden. Dus ik was heel jong, was ik weduwe. Er ligt wel wat achter u, hè? Ja, we hebben een heel leven achter. Want er was dus een pleegzoon. Een pleegzoon, Die ja. is op 27-jarige leeftijd overleden. Ja, dat was in 2003 geloof ik, Ja. als ik het goed heb. Maar mijn man is dan al in 81 overleden, 1981. Hij was ziek. Nee, niet plotseling overleden, bleek dat hij wel een hersentumor had. Zo. Krijg je er wel even voor de kiezer En dan, toen hè? was ik zwanger van het derde kind. Dus, Toen was u nog zwanger. Ja. Is er weer een nieuwe partner in uw leven gekomen? Ja, wij Ja? zijn nu 18 jaar bij elkaar.
En die is dus nu mee. En dat is echt een vriend ook van al die meiden. Ja? En echt de opa van de kinderen. Die Hij is altijd net binnengekomen, dus misschien kan hij er ook Is hij even bij binnengekomen? zitten. Ja. Ik heb Hij het niet staat gehoord. daar- ja, Oh, daar staat hij. hij is daar binnengekomen. Oh, goeie. Ja, Dat is nou, ik zou zeggen... Ik ben stiekem binnen. Ja, ik zou zeggen, kom erbij, maar dat mag ik helemaal niet zeggen, want het is jouw eigen camper. Ieder jaar komen we wel een keer in Friesland met de camper. Ja. En we zochten nu een mooie locatie om ook meteen de hele familie van haar kant te kunnen ontvangen. Ontvangen hier, ja. Dan is het vaak de keuze voor dit soort campings. Dit soort campings. En waarom is dat? Sowieso geen disco, geen zwembad. Geen kabaal, Gewoon laat ik puur ook. voor de rust. Puur voor de Puur rust. voor de rust. Lekker. Ja. Nou, het is een bijzonder weekend, hè? Het is zeker een bijzonder weekend. Dat mag je en zeggen. de kinderen erbij en de kleinkinderen erbij. Ja. Nou, Dus het is helemaal wat geweldig. wil oma nog meer? Nou, ik zei het al, het is een bijzondere club mensen, die bouwjongens, die ondernemers. Want ze zijn er jong en oud. Dit is Gerard de Boer. Dat is de jongste van het stel, heb ik Ja, al de verteld, jongste, hè? ja. Nou, hoe oud Gerard? 30. En dit is App van der Bos. En van de Bos, ik En ben de die oudste, 84. 84? Nou, Nijenwieken. Nee, 84. Ja. Jongen, Ja, hoe ja. lang zit hij allemaal bij deze club? Ik ben hier van de oprichters. Hier van oprichters. Ja. Nou, vertel mij nou eens even, Dus wat, dat is is, nou de, eh, wat is nou de onleiding best om deze club op te richten? Nou, Ben dat je met kan je de wel club? zeggen, maar dat weten de mensen weten toch, hè. De Wier in Greens hier, die hadden de club voor de wegenbouw. En ik weer voorzitter of secretaris, ik weet niet meer, van de oren van de NAPB-organisatie hier in het bestuur. En er komt Dijkstra uit Adua, dat weer voor de wegenbouw daar. Ja, Rutte. Die kwam hè, en die zei, toen ik net voor de wegen en waterbouw, toen ik net zei iets oprichten. Nou, zo is het begonnen. En dan hebben we oprichting gewoon in het Witte Hoes in Oltertel. Aha. En hoe lang is dat niet van de Bos? Even zijn, nee, ik denk van in begin 60 jaren. Het is meer dan 50 jaar in. Nou, Gerard die is dus de jongste lid. Hoe lang ben je al lid van deze club, Gerard? Sinds een hier. Sinds een jaar. Ja. En hoe kom je daarbij? Ik bedoel, ik get dat een beetje... Maar balloteren, maar ergens on van dwan, hoe gaat zo? Nee, maar ja, dat is ik kom uit een familiebedrijf. Ja. En volgens mij Want je meneer wife van, is der hier Bos, rijk, hè? meneer van der Bos heeft mijn paken nog wel kent, denk ik. Gerard de Boer. Ja, Gerard de Boer. Dat is mijn taak. Dat is zijn paken. Hij heet ook Gerard. Ja, die had ik toch nog wel kent. Ja, dat toch. Dus nou, en wie hij Dirk zit hier Ja, in die ben je de... zoon van Dirk. Ja, dat komt nou helemaal roen, hè? Nee, maar wij brengen dat even Marco van de Bos. Dat is jouw een witte man er in jouw club zit, hè? Dat wist ik net. Nou, zo komt het dat is leuk. Ja. Dus, Ja, zeker. Geert wat van huid op zo'n, dus Geert zit van hij. huid op zo'n. Ja. Nou, waar of geen waar? Boerengalmen zullen we. Dat zullen we beleven. Simmer in Friesland, kom op. Groep 1, 2 en 3 mogen hier beginnen te spelen. En die spelen 1 rondje naar de boerderij toe. Dus jullie gaan gewoon links om de bocht. Spelen jullie daarheen. Nou, dit is wel een golfbaan met hindernissen. Dit is totaal hardbal. Dit is chaos troef dit. Chaos troef. En we worden ondertussen inhalen terug de witte balploeg. Zullen we zeggen, wat is dan? Dat is een hole-in-one, zowat. En die helft u zin, dus dan zijn er nog 2 ploegen trokken in. Boerengolf is gewoon chaos. Altijd rijdt heel af. Volg je de blauwe bal, is finish. En toen komen de greppeltjes. Is die mooi, Dirk? Dirk de Boer, ik een van die bouwmeesters die hier bij deze ploeg binnen. Maar ik heb verhalen nog die van, ja, die Dirk, dat is een man die zit misschien wel meer in Brazilië als dat hij in Friesland zit. Nou, stel dat moet druk wezen. Maar wat is dat voor verhaal? Wat is dit? Wat is toch mooi Brazilië? Nou, ik ben een jaar geleden ben wij echt begonnen met Brazilië, want er kwam er een rietslid van Nijef, die kwam bij me en die zei, Dirk, zowel in Brazilië, daar zit een kolonie van Friesen en Nederlanders, Hollanders. Die zei, die zitten daar als een 100 hier en die willen een mooi dorpje bouwen. Mooi water, mooi bregjes en alles. En dan naar Hij Brazilië. zei, waar stoot daar maar mee heen? Nou ja, zei ik ik zei zo. natuurlijk, daar ga ik maar niet heen, want we zitten toch al in Paramaribo. Maar een jachthaven. Ik zei, nou dat komt mooi uit, ik zit al in Paramaribo. We reizen even terug. En ben we 6 uur later ben we in Brazilië. Ja. Of in Brazilië, in Castellanda, waar het park is. Ja.
Nou, en daar ben ik contacten gekomen. En na die tijd ben ik er nog 3 keer geweest. En die mensen zijn zo verschrikkelijk dol enthousiast. Die zijn echt Friesen om uitens. Die zijn vreselijk enthousiast. Die willen zo graag contacten met hem in Friesland. Ja. En ze zullen het hartstikke mooi vinden als wij daar als Friesen daar een stukje feest brengen konden in hun 100-jarige bestaan. En wanneer is dat? Dat is in juli 2011. Takken we hier. Ja. Wij doen het allegaar op een manier dat we het in 2011 in Brazilië doen. En in 2012 voor Braziliaan Maar zie je het naar Friesland 2012 hebben. Ja, geweldig. Dus dat is een soort uitwisseling. En dat is de ambassadeur, Dirk. Dat gaan ze vregen. Daar wil ik nog nooit denken, maar misschien doe ik het wel. Dirk net. En ik ben meer van het subtielere werkje. Heeft hem, Dirk? Ja. Is het? Nog een keer. Yes! Geen probleem. Nou, Dirk Verdij, kom maar op. Nou, Bartle, dat is een hele belevenis, dat koolknuffeling. Maar dan ben ik in Tijgersluipgang door het veld weer bij hem. Maar er wennen in, die knuffelievoer. Wat doe je er aan de hoorn? Nou, misschien is het wel wat te druk. Ben ik te druk best? Nee, dat is wel mooi. Wij, Heb ik wel, hè? wij zijn koekknuffeling geweest om Jelf en Fjouweren. En de kei die kwam om Fjouweren, kwam die altijd weer rond naar de pleats om te melken. Dat is zelf, hè? Dat doen ze allemaal zelf. Ja. En al helemaal als wij dan om Jelf en Fjouweren het land in gaan om die kei op te halen. Dan denken ze, oh hé, de boer die wil die kei ophalen. Ja. En dus zij gingen al jouw steen. Dus denk ik, nou, we kunnen te melken. Nou. Ze binnen op het moment ik kon melken. De kool is net Dus, dom. De kool is eigenlijk Ja, die is geprogrammeerd. toek, ja, denk maar. Die is toek. Hartstikke gedisciplineerd. Ja. Maar zodoende, daar moeten ze net knuffelen. En Oh, wie dat het? beter in de stal. In een stal hier even beter, hè? Ja. Maar hoe bedenk je nou zoiets? Koolknuffelie, ik bedoel, ja. Wij zitten op een mooie snijntemiddje zitten wij aan tafel. En nou ja, wij weten eigenlijk precies uit in van waarom is nou koekknuffeling, wie is nou koekknuffeling. Maar wij zijn ze gewoon waarom eigenlijk net. En we gingen het ergens lezen, dus dat koekknuffeling. Oh, okay. Ja, ze zijn waarom ik net. Dus wij van hier op door daar hebben we koekknuffeling op een website zetten. En dat is de grootste verbazing. Ja. Het is uniek, maar het is nou een van die grootste dingen. Ja, nee, maar wees, ik zie het, ik zeg dat, ik denk, de koolknuffeling. Ik dacht het is een marketingtruc. Ja. Ik bedoel, zet mensen in het land, liet zijn hand om een kool heen slaan en die kool die accepteert het van zolang het noodzakelijk klaar. Meer is het net. Maar hebben die kei nou echt iets van, wij vinden dat aardig om te knuffelen? Nou, hoe zit dat nou eigenlijk? Kei die heeft heel duidelijk wel zelf de keuze van wat we willen of wat we niet. De kei die net willen, die erin gewoon vet. En de kei die wil willen, die bedoel ik gewoon. Die bedoel ik lezen. En wat, het is meer dan alleen nog koolknuffelen en hand op een kool lezen. Het is het voor een soort mensen het overwinnen van hun eigen angst. Zo'n kool dat ik grut nou, dus zo denken nou die valt me om. Ik voel me hier net veilig. Nee, oh, dat zit er ook achter. Precies, en als zij dan ineens naast die kool kunnen lezen, nou dat is geweldig. Dat is zo apart. Dat je de mensen even letterlijk dichter bij de kool brengt. Precies. Dat is een beetje het idee. Nou knuffelt zelf ik nog geregeld de kool. Nou ja, om het voor te doen hoor, ja. En ik vind het leuk. Ja, vind je het ook leuk? Ja. Nou, we hier een prottetje in, we namen het waar. Maar uiteindelijk was het toch een justerbaarlijke dag op camping Justerbaarlijk in Dalsterhuizen. Na een weekend ben we er weer bij Simmer in Friesland. Hopelijk mooi waar. Hoe dan ook, graag wel na een weekend. Zaken in de gauw terug beginnen dat mensen nog helemaal in de koekknuffel zitten en dan blijkt dat het al om boerengolf gaat.